Vishandel Zwarthoed is al ruim 50 jaar een begrip op de Venruyse Weekmarkt. Na Jan Zwarthoed is dochter Lindsay het gezicht van de vishandel. En sinds enkele weken beschikt ze met haar collega's over een nieuwe, hypermoderne viswagen. Het was zeker nodig, ja. Die andere was 21 jaar oud, dus, en de keuze was aan mij, zei onze pa. Dus ga jij door, dan kopen we een nieuwe, anders stoppen we ermee. Of we gaan nog met deze door. Dus ik zeg, ik wil eigenlijk wel doorgaan. Ja, we kunnen weer wat meer meenemen, we hebben wat meer soorten, wat meer keuze. Dus altijd prima natuurlijk, ja. Ja, en wat goed, er is natuurlijk wel wat veranderd, hè? De coronamaatregelen, zeg maar. Wat merken jullie daarvan? Nou, wij merken van de coronamaatregelen heel weinig. Ja, wij hebben eigenlijk overal geplust op de markten, dus geen verlet gehad. Dus van ons, bij ons gaat het heel goed. Wij zijn heel positief, gelukkig. Ja. Zijn er daar wel verschillen of is nog steeds bijvoorbeeld de kibbeling in trek? De kibbeling blijft in trek, ja, uiteraard. En de nieuwe haringen uiteraard ook. Maar de mensen hebben meer tijd om te koken en in de weekenden kunnen ze niet gaan uiteten. Dus het mag allemaal wat luxer en het mag allemaal wat duurder. Ja, dus dat is mooi. Ja, en wat trekt jou vooral het meest om hier gezellig op de markt te staan? Het contact met de mensen en het vrije. Niet in een winkeltje, niet tussen 4 muren opgesloten staan. Het is niet altijd gunstig met het weer natuurlijk, maar verder moeten ze mij mooi dit laten doen. Ja. Nou, en de markt in Venray, wat maakt die speciaal? Ja, toch wel heel anders dan bijvoorbeeld Vakswaard. De Brabanders, Limburgers, zijn toch hele andere mensen uiteraard. Ja, wel makkelijke mensen, dus dat is wel gunstig, ja. Je komt hier graag? Ik kom hier graag, ja, uiteraard. Ja.